op zoek naar... Ja, zo is het niet. Zocht ze een man? Ja, die was er niet. Nu, om datgene te vinden wat ze zoekt, trok ze de hele wereld rond. Ze ging naar China en naar Japan. En toen ze nog niet genoeg van het reizen had, ging ze naar Amerika, helemaal naar het noorden, naar Oregon. En langs de westkust trok ze naar Californië. En in Californië ging ze in Yosemite Park met de rugzak 5 dagen rondtrekken. Op de ochtend van de 3e dag zat haar tentje opgesteld bij een beekje. Vond ze dat het tijd was om zichzelf eens te wassen. Na 3 dagen zo rondtrekken. Poedelnaakt kroop ze haar tent uit, liep ze om de struiken heen naar de beek. En dan bleef ze stokstijf staan. Want aan de overkant van de beek stond een beer. Ze stond daar zonder kleren, poedelnaakt, ja die beer ook. Hij keek haar aan en zij keek naar hem. En toen leek het alsof hij knikte. Hij draaide zich om en verdween. Ze sprong in de beek, waste zich zo snel ze kon, hup, terug naar de tent, kleren aan, tent opvouwen, alles in de rugzak en wegwassen. Maar een beer was niet hetgene wat ze zocht. Dus trok ze verder. En in Zuid-Afrika ging ze in het Drakensgebergte rond. En helemaal boven, op Cathedral Peak, zag ze om 4 uur 's ochtends de zon opkomen in blauw en in goud en in kleuren die ze nog nooit gezien had. En toen dacht ze, een deur op slot. Een poort naar nergens. Een raam open. Wind beroert het gordijn. Ik wil gewoon heel even nergens zijn. Op sneeuw of op een storm.